Dit is een meupplak, zei Cornelia. Jos zat de strauwentas en het wienschermdal. Mij ik in zee, vriege Tomke. Even wachtje, zei Cornelia. Spiel je ijs maar mooi de bal. Sietse Schut is hikke en tijn op Skimozeg en praat zijn hele leven al de eilandertaal. Een betere kaar om het Tomkeboekje in het eilanderzoer te zetten is er net. Maar zelfs van Schut is het geen makkelijke opjefte. Ik heb er heel volle tijd in steken. En dat komt, ik heb mijn hele levende taal spritsen. Ik heb het herenkuurd, praten is geen probleem. Ik heb het nooit schreeuwen moest, nooit. Het initiatief om Tomke in het eilanderzoer te zetten komt van de cultuurhistorische vereniging Het Heer en Veer. Wij doen er van alles aan om die eilandertaal toch meer onder de aandacht te brengen. Dat doen we allereerst door het onder de aandacht te brengen van de jeugd. Want een taal leren spreken is ook een taal horen. Het leren herkennen van de klanken. En daardoor doen we dat vooral bij de jongere jeugd van dit eiland middels het Tomke-project. Nou, dat was het feestje op het strand. En weten jullie waar het over ging? Nee, ja? Van het verhaal in het eilanders dat van de morgen in de klasse voorlezen wordt, krijgt de Lietse Bern net zo volle mij. De levensgrote Tomke is vol nieuwsgieriger. Jeetje, hey, Tomke is nog groter als juf Marianne. Zie je dat? Zo'n 30 jaar geleden wienen er nog zo'n 300 eilanders die de taal machtig wienen. Joeterdij binnen er nog maar goed 30 uur. De taal stiert uit. Dat is gewoon zo. Want als er soms op de huurke hier in Darp met Trooi man stierste te praten, dan zei ze wel eens, wie ben nog maar eens in Trooien? En ja, het verdwijnt en dat is echt heel jammer.